Met inzet van zo'n 80 man en in gearwerking met het leger die de politie invallen in Zoonhuizen in de Ljouwte Vrijheidsweek. Er is een inval die in een bedrijfsloods op industrieterrein de Hemrik. Op beide plakken waard een soort geword in beslag nam. We staan hier nu achter op het bedrijfspand. Daar hebben ze juist 12 auto's in beslag genomen. Behoorlijke waarde hebben die auto's nog. Daarnaast hebben we op verschillende plakken door we nog zoekingen. Die is nog steeds gaande. En daar hebben we onder andere verdovende middelen aangetroffen, maar ik yield en het was zwier automatische vuurwapens. De zaak draait vooral om handel in cocaïne en het wietwasken van Jild. Achter de schermen is een man aan het onderzoek werken. Eind 2016 ben we met het onderzoek begonnen. En dat heeft een aantal maanden worden en Joert is het klapt om het samen te nemen. De haardverdachten binnen een man van 30 en een vrouw van zo'n 20 jaar. De man wie al bekend bij de politie vanwege handel in drugs. Kijk, als de orenverdachten libben hij van een uitkering. De materiële rijkdom van de belutsenen wie een duidelijke aanwijzing voor de politie dat het net doogde. En natuurlijk, die moeten wel onderzoek naar doen en dat hebben die. En al vrij snel kwamen we erachter dat ze bestandsdelen, vermogensbestandsdelen hier, zeggen we dat nemen, die ze eigenlijk aan het hekken doen. Ze zijn vaker gearresteerd geweest? Een van de hoofdverdachten is jij er in beeld voor verdovende middelenonderzoek geweest en die is net veroordeeld geweest. De politie sluit net uit dat er in de toekomst nog meer aanhoudingsvolgen.